Hoe klein is een molecule? Tja, ik heb hier een glas water. Daar zitten H2O-moleculetjes in. Hier zitten 10 triljoen H2O-moleculen in. Dat zegt u waarschijnlijk weinig. Ik geef daarom een voorbeeldje. 2000 jaar terug is Julius Caesar gestorven. Die is vermoord door zijn zoon Brutus met messteken. En laat ons veronderstellen dat toen Caesar stierf, dat er 1 liter bloed uit zijn lichaam gevloeid is. In 1 liter bloed zit iets minder dan 1 liter water. En als we er dan van uitgaan dat sinds die 2000 jaar dat water zich verspreid heeft over de volledige aardbol, via de atmosfeer en de regen en de zee, en dat water is nu overal terechtgekomen, dan is de vraag, hoeveel watermoleculen die tijdens het sterven van Caesar uit zijn lichaam gevloeid zijn, wat is de kans dat je er eentje in je glas hebt? Iemand een idee? Het zijn er gemiddeld 100 per glas. Elk glas water waar ter wereld dat je opschept, zitten ongeveer 100 moleculen in die uit Caesar gevloeid zijn toen hij stierf. Caesar is overal. En hij lest de dorst. Ja. Dit is ook alle dinosauruspis die er ooit geweest is, trouwens. Dus dit is eventjes op de gezondheid van de homeopaten in de zaal.